Dus er is hier iets van, maak je identiteitskaart alsjeblieft. Oké, en waarom krijg ik die juffrouw? Daar. Kijk, ik werk voor de politie. Als je identiteitskaart niet hebt, ga ik je wel moeten meenemen. Mijn collega's gaan nu meenemen naar het politiebureau. Dus je geeft mij de identiteitskaart. Nee? Zeker van juffrouw? Oké, dan ga ik je moeten meenemen. Kijk, mee naar de politie. Dan ga ik controleren in het bureau. Goed zo. Wat heb ik nu gedaan? Nu heb ik een beetje geweld moeten gebruiken. Het noodzakelijke geweld. En ja, je kunt dat nog fysiek en verbaal gebruiken. Maar op sommige momenten zijn wij verplicht om dat te moeten gebruiken. Dat is nu een klein voorbeeldje, maar bijvoorbeeld ook op straat, als wij aangevallen worden, of er is iemand die een overval doet, kunnen wij verplicht worden om geweld te gebruiken. Het belangrijkste is altijd dit. Wij moeten altijd dit volgen. Ik mag nooit, of mijn collega nooit naar iemand toe gaan en zomaar geweld gebruiken, of dwang gebruiken, of gezag gebruiken. We gaan altijd beginnen niet.